Ja, beste Louis, nog een paar verschrikkelijke mottige dagen. Hè? Die heb je er ook allemaal met me gemaakt. Je zit er nu even in de Boeteloog. Het zonnetje is weg. En we zitten hier in een prachtige omgeving. Met een prachtige dame even mij, Rowena. Rowena, ik heb begrepen, doe geest naar de wereldkampioenschap. Zeg het eens even. Ik ga naar de Wereldruiterspelen in Aken. In de eerste week augustus zijn we geselecteerd. Samen met het team van Nederland. En hopelijk kunnen we er een ticket bemachtigen voor de Olympische Spelen in 2028. Daar heb ze nooit gekeken. Hè? Ik kan me herinneren op het sportgala. En ze vroegen in wat is de grootste winst? Ja, als ik ooit maar zo die Olympische Spelen. Maar dit is toch al een hele aardige stap naar die doel, of niet? Ja, dit is natuurlijk wel echt een kerst op de taart. Ik heb vorig jaar met mogen doen aan de Europese kampioenschappen senioren. En dan nu de Wereldruiterspelen. Ja, dat is natuurlijk ook heel gaaf. Natuurlijk heel mooi dat ik ook deze kans heb gekregen van onze bondscoach Patrick van der Meer. Maar natuurlijk de echte droom zou natuurlijk wel ooit de Olympische Spelen zijn. Maar dit is natuurlijk ook wel heel gaaf. Omdat het natuurlijk 1 keer in de 4 jaar georganiseerd werd. En het is natuurlijk heel leuk dat ik daar aan met mogen doen. Nu begreep ik het, maar nu begreep ik van Oudbeen even ingelezen te hebben. Dat is wel bij een van de allerjongsten die ooit van zijn leven op zo'n WK zich hebben kunnen laten zien en hebben kunnen laten horen. Ik geloof dat. Du bist, wie veel lentes oud? Nou, ik ben 21 jaar jong. En ik heb het nog niet uitgezocht, maar ik denk wel dat ik echt wel de jongste ooit ben met het deelgenomen aan de Wereldruiterspelen en wat dan uitkomt voor de senioren, ja. Ja, nu weet ik van de tijd dat ik door een tijdje sportgala en vroeger werden de prijzen uitgereikt bij onze Romein, ook omgehangen door Ankie van Grunsven. Dat is op latere leeftijd pas in die dressuursport terechtgekomen. Maar hij had natuurlijk wel een heerlopen. Was natuurlijk voor dich misschien wel een voorbeeld geweest. Maar dat is ver voort in de tijd geweest. Maar wat heeft dich nu geïnspireerd? Los van het feit dat pap, Rob en mam Nelly, dat die dachten, ja, we hebben niet een soort manege. Het zou natuurlijk ook leuk zijn als onze enige dochter Rowena er ook het met die. Dan ging ze eerst zwemmen, geloof ik. Of wie zo dat? Ja, zet hoor. Ja, klopt. Ik de eerste wedstrijd zwemmen. Maar ik kreeg lichamelijk te veel klachten. En daarna verdeed ik nog eens een keer het paardrijden op een manege. En dat vond ik eigenlijk ook wel leuk. En toen hebben we besloten dat ik moest stoppen met zwemmen. En toen hebben mijn ouders voor mij een pony gekocht. Mijn allereerste pony, dat was Billy. En toen is het eigenlijk bij elkaar gaan rollen. En toen kreeg ik van 1 pony 2 ponies, van 2 weer 3 ponies. En zo ging het eigenlijk maar verder. En toen bleek ik toch wel het talent te hebben. Het zit toch wel echt wel in mij. En ik vind het gewoon heel leuk om met de paard bezig te zijn. En toch uiteindelijk een team te kunnen vormen met die beste vriend eigenlijk. En wat me gewoon echt wel heeft geïnspireerd is gewoon dat ze altijd nog dingen kunnen veranderen en dat het gewoon altijd nog beter kan. Ze zit echt nooit op die toppunt. Je kan ze altijd blijven veranderen. Ik bedoel, de ruiter ook, maar ook het paard. En dat vind ik heel leuk. Ja, want je zit natuurlijk in twee eenheden. Hè? Want als de paard het niet goed uit hebt, stoot er niks uit, stoot niet goed uit, zo niet. Ja. Maar dan heb ik hier even naar dat parcours gekeken en er zijn allerhande spiegels. En ik vroeg net aan dich, je moest er eens een keer in de spiegel kijken of ze er goed uitziet. Maar nee, du volgt zichzelf via dat, want je bent heel vaak alleen een trainer. Hè? En wie werkt er dan met die spiegels? Ik heb 2 spiegels op de lange zijdes, of 3 spiegels op de lange zijdes. En dan kan ik gewoon ook kijken. Ik bedoel, het gevoel kan wel goed zijn. Maar het moet natuurlijk ook wel goed genoeg uit zijn. En ik train altijd 1 keer in de week train ik dan bij mijn trainer Kevin van Heijden. Maar als ik alleen train, dan is het altijd wel fijn dat ik gewoon even in de spiegels kan kijken wie het eruit ziet. Ja, geweldig. Ja, wie de oefening goed ziet. Of of je hem gedaan in de wereld. Totaal. Oké. Maar dan ga ik even naar het een. Daar hebben ze ook een vriend. Voor de mensen die toen denken, nou, zo'n mooie verschijning, daar wil ik wel vriend van werden. Maar daar hebben ze al een vriend, hè. Ja. En die zit natuurlijk, die is vrachtrieger, of wat is die? Of zit het soms toevallig net in dezelfde wereld? Ja,
Ja, ik heb een vriend, die zit ook in de paard, die riet ook Grand Prix en we gaan samen naar de Wereldruiter spelen. Dus dat is natuurlijk wel echt heel uniek. Ja. Alleen hij komt uit voor Luxemburg en ik kom uit van Nederland. Nou, ja, wie zo'n kan het zijn? Ik zie Nelly en die kan eigenlijk, ik zie aan de ogen dat ik denk, vrek, het komt goed terecht. Want stel je voor, ik krijg een vriend en niks ongeveer. Dan moet de vriend erin geluiden of de sport moet erin geluiden. Maar in dit geval, je komt hij uit voor Luxemburg en toen komt ze uit voor Nederland. Ja. En ja, dit is zo uniek. Ik moet eerlijk even zelf zeggen, Lu, ik zit dus in het Aasroyse, de Spik zitten we, hè? En in het Aasroyse hadden we in het verleden wel Olympische kampioenen. Hè? We hadden al een meisje van Derks, dat werd Olympisch kampioen. En dat deed toen roeien. Dat is naar Australië vertrokken, geloof ik. Als is ook nog voor Australië uitgekomen. Dus het zou zomaar kunnen zijn dat is toen de Luxemburg vertrekt en ooit voor Luxemburg uitkomt. Om het maar even om de wereld klein te maken. Maar dat is niet zoiets. Dan kan mama nog rustig het weekend naartoe. Maar Australië is weer gaat verder. Maar wat is die in perspectief? Want toen hebben ze een prachtige sponsor, dat moeten we zeker even nemen. Ja. En Mengelos, die geeft in ieder geval een auto waardoor dat ze die kind verplaatsen van A naar B. Ja. Maar van de andere kant werd ze ook een beetje, dus als het ware, aan de gang gaan door het sportfonds, of niet? Ja, ik werd min of meer ook onderhouden door Team NL, hoe ik in zit. Ik ben opgenomen Olympisch kader. Ja. En omdat we Nederland toen vertegenwoordigen, kregen we ook vergoeding voor dat we het land presenteren eigenlijk min of meer. Dat ze vertegenwoordigen dus namens Nederland. En daar hebben ze ook dat pechgeverrading, gebeurt het allemaal bij je. Ja, geweldig. Ja, ik had het vandaag ook aan, maar ja, nadat Nederland verloren is, heb ik het maar goed gedaan. Hè. Maar dat was een andere pech. Maar we waren ook oranje. Dus ik was ook even Team NL. Hè. Maar dat zal heel veel u. Duizenden, misschien wel miljoenen zijn geweest. Maar nu even wat mij dan triggert. Du hebt natuurlijk wel als jong meisje heel veel moeten laten. Want ik begreep dat dit net zo erg is, bij wie ze spreken, of net zo fijn is als een boerderie. Du moest 's morgens in alle vreugde droet. Ja. Als een peer het warm heeft, en dan doe het ook warm. En dan moest je zorgen dat er verkoeling komt. Ja. En dan geeft ze dan niet met zo'n ventilator of met een weerbij staan. Dan zal ze het peert. Wat heb ze dan gedaan die afgelopen dag? Ik heb ze natuurlijk wel heel veel afgassen en toch, ik heb ze ook wel waterijsjes gehouden. Dat vind ze ook wel lekker. Ja. Eigenlijk alles voor de onderkoeling. Ja. En gewoon toch heel veel uit de stal halen en proberen we een geïsoleerde binnenbaan. Dus daar is het ook echt wel beduidend kouder. Er is ook wel echt wel veel uit de stal, dat ze weer even in de keilog zijn en weer afspuiten. En weer een waterijsje en weer wandelen. Maar dan is het intensief. Dan ga ik even heel even naar mam vragen. Mam, ben je tevreden over al de zorgen die de dochter heeft? Jazeker. Het uit meer dan 1000% zijn best en een inzet. En ik hoef eigenlijk nooit te zeggen, Rowena doet dit, Rowena doet dat, Rowena duidt het gewoon. Ik denk dat voor als ik zeker als mam, en ik weet dat pap net te gek is. Ik denk dat pap grotere schoon moet ondertussen, want dan gaat dan even aflopen. Kan ze gewoon niet trotser zijn. Nee, nou geweldig. Ja. Geweldig, Nelly, dat is toen samen met die man Rob. Ja, en zo'n talentenhoes heb je. Maar het schone van het talent is natuurlijk, het talent moet wel talent blijven. En hebben we het paard, we hebben hem wel genoemd de hele tijd. Wie heet er ook alweer? Mijn paard, het Don Quixote. Don Quixote. Ja. En die heeft zich dat succes ook voor een stuk gebracht. Nou ja, door Don Quixote is het allemaal begonnen. Ja. Is echt. Natuurlijk wel zo moeten trainen. Ja, mijn carrière is natuurlijk begonnen bij de ponies. Ja. Maar mijn paard, Don Quixote, heeft wel echt alles tot het limiet gebracht. Hij had het echt nooit durven dromen. Nooit. Hoe zeggen ze even tegen de jeugdige jongens, want paardensport is natuurlijk niet de populaire sport. Het is voetbal en het is zwemmen en van alles en ook. Maar zeggen ze tegen de jeugdigen, wat zouden ze nu moeten doen om in de voetsporen te kunnen treden van Rowena? Wat moet dan de jeugd doen? Zeggen ze even, is er een optie? Nou ja, dat is natuurlijk... Moeten ze een papa en mama hebben wie ze toe hebben. Nou ja, en daar begint natuurlijk wel. Er moesten natuurlijk wel echt wel ouders achter die hebben staan
die er ook 100% voor gaan. En natuurlijk gewoon veel oefenen en niet zo snel opgeven. En gewoon net zo lang blijven oefenen en trainen. Net zo lang dat het wel goed gaat. Ik zie Nelly even souffleren. Is hier een kans voor talenten om hier te oefenen? Ja, zeker. Ja? Oh, dan moet je mij nog even... Wij hebben eigenlijk omdat wij nooit nee kunnen zeggen, zijn we eigenlijk heel kleinschalig begonnen met het punnetje van de buren. Van, goh, kindst u niet mijn klein kindje leren paardrijden? Ja, kom maar, doe dich wel. En uiteindelijk zijn we doorgegroeid naar einde pony, 2 ponies en ondertussen stonden er 7 punnetjes. Die hebben we eigenlijk voor de manegelessen. Dus wij hebben ondertussen, ik denk, 70 kindjes rijden. Oh. Waarvan ik een deel lessen geef, maar ook Rowena geeft die kinderen lessen op osponies. Dus de kinderen komen 1-2 keer in de week. Komen ze met papa of mam of opa en oma, komen ze gewoon bij ons rijden. En dan hebben ze de mogelijkheid om zich verder te ontwikkelen. Ja, daar hadden we nog niet in zeggen, toch? Ja. Dat niet alleen Rowena naar die geweldige WK gaat. En wanneer is het te doen? Wanneer kan we zeggen, zit de televisie aan? Want Rowena komt erop. Wanneer is dat? Eerste week van augustus. Dan is het te doen in Oken. Ja, als het over paard gaat, is Oken natuurlijk wel een echte stad waar het altijd te doen is. Hè. Dus en wat verwacht je? Want je gaat met een team van 4. Ja. Wat is het hoogste wat ze tot nog te bereiken op de afgelopen jaren? Niet ver terugkomen. Want ik kan me herinneren dat ze ook als wereldkampioen zijn geweest, of niet? Ja, ze zijn inderdaad wel eens wereldkampioen geworden, ook in Aken. Maar wat we kunnen verwachten, ik denk de verwachtingen voor het team is gewoon echt wel een plaats behalen of een ticket behalen naar voor Olympische Spelen. En dan moest ze? Bij de beste 6 zitten van het line. Ik denk het wel. Ik denk als we allemaal gewoon een fijne foutloze proef kunnen sturen en gewoon echt het beste eruit kunnen halen, dat het echt wel mogelijk is. En individueel maak ik geen kans. Dat is eigenlijk cruw gezegd, maar dat zit er gewoon niet in voor mij. Maar het paard is een zoveel betere paard. Maar ik denk dat ik wel een hele mooie toevoeging ben voor aan het team. Daar ben ik van overtuigd. Een mooie toevoeging, maar ook een toevoeging die perspectief heeft voor de toekomst. Want u zei al, als je ik hoorde straks Rob even in het voorgesprek zeggen, een paard, als ze een beetje goed paard hebben, dan spreekt ze over 10 miljoenen. Ja. 10 miljoenen, dat betekent nogal het. Dus dat is net wie Max Verstappen. In het begin kostte niet een toetat. Ze dachten, we willen zich in een auto. En dat is bij een paard ook. Als je talent hebt, dan moet er wel komen. Maar nu ik hoop wel, als je door in die WK mee doet, dat je Luxemburg achtergelaat. Geet dat leuke ding, ze. Ja, ik denk het wel. Ja, dan wordt wel lukken. Ja. Ja, beste Luus, dat is toch geweldig als je zo'n meisje hier in het Azenrooise op het spik, dat niet alleen een talent is, maar dat hem zijn talent ook samen met de man terug naar jeugdigen die ook misschien doen ze PR3 alleen maar voor de fun. Doe dus het ook voor de fun, maar daarna is ook prestatiegericht. En gaat het natuurlijk ook om, dat hebben ze al een keer gezegd, een paar jaar geleden. Ik hoop dat ik naar de Olympische Spelen mag gaan. Ja. Nou, het jongste wat meedoet aan de WK, wist ik. Ja. Je hebt nog zoveel vooruitzichten. En dat ik daarvan overtuigd ben dat de papa en mam ooit een goede keuze hebben gemaakt om dit in ieder geval in de voetsporen te zetten van de grote die Nederland al gehad heeft. Ja, en nu gewoon niet dicht de bloemen geven, want we hebben de bloemen gegeven. En dan denk ik, moet ik die nu een dicht geven, Rowena? Of wat vindt zich ervan? Nou, ik geef de bloemen door aan mijn mam, dat ze dat echt wel verdient. Want zeker papa en mam doen er allebei ook heel veel aan om mij naar dit niveau te brengen. Nou, geweldig. Kies door, Nelly. Kies door die bloemen. Ja, zeker. Dat moet je zeker. Ja, en ja, dan hebben we nog, dat zijn de bloemen die komen van Ummer, elke week, want dat hoort bij ons programma. En dan hebben we natuurlijk de fly, de kreumelfly en die komt van Heerschap. Ja, en je weet zeker dat ze die straks met papa en mam samen en met die collegaatje wat met die metwerk hier in die stel, wat die hulp, wie spreken, hè. Je neemt dus straks een hulpje, zeg je, ja, nou geweldig toch. Dat immers met die gaven ook hier nog bij die kump. Dan eet je de vleeslag eens lekker op en dan kan ik alleen maar één die zeggen, namens alle Remunioneren, nee, alle Nederlanders, wat ik ons van Nederland doe,
Zeg je voor allemaal veel succes Rowena. En geef gas hè. En dat ze op het sport gaan straks in mijn bus die op de WK het metgedaan. Dat zou geweldig zijn. Ja. Hè? Afgesproken? Ja. Toi te toi hè. En hij papa mama en eren hè. Ja beste Louis, dat is hier natuurlijk een geweldig moment voor mij ook. Als ze elk jaar het sportgala organiseert. Dan kun je maar heel weinig keren mensen tegen die op dat level sportbedrijven. Voor Nederlands kampioenen, voor de Tigers, maar ik heb er nummer 3 keer achter elkaar. Maar dat zo'n jong ding, noem ik het maar even, hè, op zijn remuntje zag, zo'n jong ding van net 21 lentes uit. Jurgen op 5 november schreef ik het op. 6 november ben ik Jurgen, zeg ik vanmorgen, dat we zijn bijna allebei. Dat is toen ook het 4 is, dan moet ik nog beginnen wie we spreken. Hè. In november kindje, maar vooral een geweldig talent. Hier in het Aasruis, op de Spik. Je komt er wel een keer langs. En dan heb je toevallig een dochter of een zoontje of een kleinzoontje of een kleindochter die ook hier eens een keer op een peertje willen rijden. Kom eens even voorbij. Het is de moeite waard om dich even lekker te vertoeven. Heb je geen zangers, het talent van Rowena heet. Laat het ons weten. We komen langs met de cameraman Perry en ik. En komen je even interviewen. En dan ziet je dat allemaal op kanaal 45 Roermond Nieuws in het weekend. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.